leukste is toch dat je tijdens je werk altijd... Je bent eigenlijk altijd, wat je echt door altijd mee bezig en dat vind ik gewoon heel erg leuk. Ik ben mijn hele leven al heel erg fan van beesten, het is mijn passie. En het is natuurlijk leuk om daar altijd mee bezig te wezen. En je doet altijd voor de beesten, je wordt er altijd het beste voor natuurlijk. Het is, beesten ben goed gezelschap, beesten zeuren net, in plaats van meesten. Ja, het is een soort van connectie denk ik die je er maar moet hebben. Ik doe nu ook de opleiding, bedrijfsleider dierverzorger. Op mbo niveau Fjouwer, nou oud. Dus en wat is dan die dream uiteindelijk? Nou ja, zoiets als dit, dat zou natuurlijk mijn ultieme droom zijn om zoiets te hebben, maar zij heeft de verwachtingen net ha. Maar er kan letterlijk iets combineren met beesten en met de zwaar, dat lijkt me wel heel mooi. Nee. Ja, gewoon mijn zorgboerderij of iets in die trend, dat je direct mensen kan helpen, maar ik beesten. Ja, het is voor mij eigenlijk wel een weekendbaan. Behalve in de vakanties, dan ben ik er een weekje van aan het werk, maar verder is het een weekendbaan. Want hoe oud ben je nou? Ik ben 16, weer in november zoontje. Oké. Die beesten zijn natuurlijk wel leuk, maar dat skimmeitje, is dat wel... Ja, het is natuurlijk een protte skimmeitje, maar ik vind het erg. Ik vind skimmeitjes verder ook leuk en je doet het voor de beestjes. Ja. Dus het maakt natuurlijk die werk en het jet erbij en ik vind het leuk werk. Ja, Ik vind het net erg om een hakjeskintermeitje of wetterbak om te spelen. Nee, want het is de prot in de stront en in de smarrige dingen. Ja, maar ja, daar hebben we een douche voor aan het einde van de dag. Je moet heel voorzichtig zijn, het zijn vervelende beesten. Ik weet net hoe het komt, maar die hadden net op dierverzorgers bezoekers doteneerd, maar had ik nog eens het hek erin. Of op een hoofd van een dierverzorger in een groene truitje, dan sprint er voort en dadelijk net hecta. Begint er gloedend te maaien en te blazen. Ja. Maar als het erin komt, dan doet er eigenlijk niet meer. Dus, En dan krijg je eten. ja, precies. Hier doet alleen maar een beetje grut. Maar hier doet niks. Nee, maar heeft ik favoriete beesten dan? Ja, ik denk de kameel. Dat ik ben wel mijn favoriete beest niet pak, ja. Ja, waarom? Ja. Nou ja, ze zijn ik gezellig. De leuke beesten, ze zijn tam, komen altijd leuk naar die takken. Ze aaien, bjasselje, kist er eigenlijk alles met de wan. Is dit een grote leefde? Nou, het is net mijn grote leefde, maar het is wel een heel leuk beest. Wat heeft voor oren leefdes? Nee, ik ga geen oren leefde, helaas.